Welkom bij het programma Gewest Friesland. In dat programma showen we altijd naar reportages die het programma van Gewest, het Gewest Nationaal Programma, altijd hier. En dat doen we in de keuken bij Johan van der Zee. Want Johan van der Zee maakt de meesten van die Friese reportages die in van Gewest, het Gewest zitten. En mateloos populair wien bij de meesten thuis. Want ik krijg een heel soort telefoon en ook is een heel soort telefoon. Mensen vinden het prachtig, hè? Ja. Raar. Ja. Nou, nee, misschien net. Dat is, maar je sjoggen het dus weer waarom. Ja. Ja. En daarom zou je wordt vrij. Er had ik wel eens aandacht besteed aan bijvoorbeeld Jan Jacob Slauerhoff. Ja. Vinden mensen dat ik mooi? Dat weet ik net. Ik vond het wel mooi. Ja. We hadden op twee manieren hebben we dingen. We hadden het een keer op Skilger, dat is eigenlijk verkeerde plak. Want Slauerhoff hier wat maar Vlieland. Vlieland, ja. Maar er winnen Skilgers die het omdenken aan Slauerhoff jongen. Ja, want hij veer vroeger. Dus hij veer. Dus alles wat op zee. Hij kon op eiland kon er wat landen. Ja. Maar hij kwam een soort, want hij de familie, de familie Pronker, op Vlieland. Ja. En toen kwam er een boek. En dat wie schreef dat boek? Jos Visser, dat is een eilander. Ja. Ook nou een eilander, maar werkt op het eiland. Had zelf echt vingen en die had het boek geschreven. Het is mij een eer om het boek eerste exemplaren aan te bieden op deze plek midden op de Waddenzee. Op de Waddenzee, waar zee en land elkaar net zo rusteloos achtervolgen als dat ze dat in het leven van Jan Jacob Slauerhoff hebben gedaan, daar is het boek Zeeroep ten doop gehouden. Een boek met aquarellen van schepen, met foto's uit de tijd dat de dichter als scheepsarts voer en met fragmenten van gedichten. Zeeroep. Ik ging geloven dat ik nu zou rusten, de winter in het ommuurde stadje blijven, een huis bewonen, klare zinnen schrijven en voor het eerst wat langer voortgekuste vrouwen hier bij me hebben en te rusten met hen gegaan, lang in omhelzing blijven. En langzaam werden mij hun willige lijven vertrouwd als vroeger vaak bezeilde kusten. Zo dacht ik, zittend in mijn kamer. Maar vannacht hoorde ik de najaarstorm aanheffen. Het dakhout maakt als kreunend wand misbaar. Ik woon zo ver van zee, zo dicht bij haar. Het storten der branden kan me hier niet treffen. Hoe kan ik zo wanhopig klaar beseffen dat ik weer scheep zal gaan voor het eind van het jaar? Teksten, prenten, poppen en foto's zijn de bestanddelen van de tentoonstelling in restaurant Windows op de Schelling. Die tentoonstelling vormde de aanleiding voor het boek. Een commerciële onderneming zou je kunnen zeggen. Doet u dit nou om meer klanten in de zaak te krijgen? Aan de ene kant nee, aan de andere kant ja. Ik denk dat het meer uit een soort hobby ontstaan is. Heeft u zelf ook een soort van band gekregen met die schrijven? Ja, die had ik al. Kijk, de naam Slauerhoff komt niet per ongeluk op tafel natuurlijk. Die belangstelling heb ik eigenlijk al een jaar of 10. Het is meer ontstaan na ooit eens een keer een dichtbundel van hem gekregen te hebben en daarin gelezen te hebben en daar toch dingen in vond die herkenningen van bepaalde situaties met varen. Foto's van Dr. Plaat zijn dit. Een collega scheepsarts die ook in het begin van deze eeuw bij de Java-China-Japan-lijn voer. Toevallig ontdekt door de Slauerhoff-bewonderaars die de tentoonstelling samenstelden. Als iemand echt belangstelling, maar ook bewondering voor iemand krijgt, dan ontstaat er tenminste bij mij in ieder geval iets van dat je meerdere dingen van hem wilt hebben. Hè? Eigenlijk als waarschijnlijk een soort herinnering of een aandenken of mogelijk een kleine aanwijzing hoe die geweest is, want je wilt je steeds verder in die persoon verdiepen. Zo heb ik bijvoorbeeld... Bent u ook nou hele bijzondere dingen van hem tegengekomen? Nou, ik heb ook via een wat duistere weg. Dat is natuurlijk ook zoiets, dat is een bundeltje. Dat is een proefdruk. Dat heeft een naam, als ik het goed uitspreek, Moyanke. Maar die bundel bestaat niet, is ook nooit als zodanig uitgegeven. Die gedichten zijn waarschijnlijk in een hele andere bundel later wel opgenomen.
Maar hier staan waarschijnlijk ook, laat ik zeggen, verbeteringen van Slauwerhof zelf nog in. Dat zijn deze verbeteringen? Dat zou kunnen. Dit handschrift wat hierin staat, dat lijkt mij, laat ik zeggen, deze schrijfwijze lijkt me zo mooi, dat lijkt me nauwelijks een Slauwerhof, tenzij die hier erg zijn best gedaan heeft. Maar er staan bepaalde toch kreten in die van Slauwerhof mogelijk afkomstig zou zijn. Alle 16 stoomschepen waar Slauwerhof op gevaren heeft, zijn op de tentoonstelling te zien. Geschilderd door Martin Heren uit Hoorn, die graag aan een thema wilde werken, zodat zijn vrouw Siska, die poppen maakt, ook mee kon doen. Ze werken beide heel minutieus. Nou, ik probeer altijd, als ik een schip schilder, zo exact mogelijk doen. Hè? Dus historisch verantwoord. Ik ga dus zelf geen dingen aanpassen of veranderen die in werkelijkheid nooit bestaan hebben. Dat doe ik niet. Het schip moet gewoon zo geschilderd worden zoals vroeger geweest is. Dat vind ik heel belangrijk. Het is allemaal werken met een loop. En dus vooral de tuigage, allemaal heel dunne lijntjes en draadjes. Wie hebben er nou belangstelling voor jouw werk? Aan wie verkoop je zo? Nou, dat zijn vooral ex-zeevarenden. Die willen na zoveel jaar toch wel eens eventjes een portret van hun eigen schip aan de muur hangen. Die heb ik het meeste. Jullie doen het werk eigenlijk samen? Nou, in feite wel. Meer dan Siska dus poppengebied. En ik op schildergebied. Maar het is wel leuk, het combineert aardig samen. De pop Jan Jacob Slauwerhof. 2 maanden werk. Bewonderd door de tentoonstellingsbezoekers. Het is hem, de rusteloze dichter. Bij mij, als ik over Slauwerhof praat, dan gaat het niet alleen over zijn gedichten, maar ook over de persoon en de wijze waarop hij leefde. En dat beeldt iets uit, wat men in het algemeen wel met de romantiek vereenzelvigt. En daar voel ik mij sterk mee verwant. Ik heb dus zelf een blauwe maanden gevaren, zou je kunnen zeggen. De paar jaar dat ik gevaren heb als leerling-stuurman. En als vierde stuurman ben ik op zee geweest. Ik denk dat ik dat ook deels deed, niet zozeer omdat ik een zeeman was, maar omdat ik ook verlangde om eens iets meer van de wereld te zien. Dat viel eigenlijk wel tegen, dus toen ik voer had ik weer het gevoel van, god, ik zou eigenlijk wel aan de wal thuis willen zijn. Nou, dat verlangen, begeren dus, dat is denk ik de basis van romantiek en daar voel ik mij heel erg mee verwant. Ja, en dat vind ik dus in de gedichten van Slauwerhof op een hele aansprekende wijze verbeeld in een hele reeks gedichten. En ook in de wijze waarop hij geleefd heeft. Ik had me het leven anders voorgesteld. Meer als een spel van nauw betoomde krachten, van grote passies en vermetel trachten, de grote trek, de worsteling met geweld. Geen vrouw is Venus en geen man is held, en beiden trachten zij elkaar te pachten. En geen van beiden is ooit een dag bij machte te leven door klein euvel ongekweld. Men wil bij het sneller omgaan van de jaren zich graag voor goed een ander wezen paren en veel dat min is en gemeen verstoren. Maar niemand die het benarrend zelf ontsnapt en breken moet die droom van ridderschap. Men strijdt niet meer met wapens, maar met woorden.
Dat we hier het boek van Slauerhoff op zee, Utrecht. Maar Slauerhoff had, en dat zei dus toch wel, nog volle meer betocht wordt hier in Friesland. Want wij beschouwen dat dan als een van uw grote literatoren. Ja, dat had hij zelf nooit zo voelen. Maar hij wil jou het hier helemaal niet, maar er is er wel binnen. Ja. En er is nowhere in Huzum is er wat maar zien, het graf van zijn ouders is er dienen. Maar ja, ze willen wij hem wel graag hebben. Ze willen wij hem wel graag. Ja, hij is van u. Het is een Frieske schreeuwer en dichter. Ja. Dus iedereen wordt er hier in Friesland, en dat is in 92, een toeristisch ding van makken eigenlijk. Ja, dus er is maar een bus langs plakken van Slauerhoff huizenvest. Ja. Op een zweeg, daar had er een Schotse ook invallen als dokter. En vooral in Jorvert. Ja. He, want daar heb je verelen op de dochter van de dominee. En de dominee van Jorvert, die had daar een heel soort aandacht op besteed. Zij komt Jorvert altijd weer in het mulpunt te staan van de belangstelling vanzelf. We zien naar de busreis voor langs de Slauerhoff bedenkingen uit 1992. Voor de eigen hart voelde ik nooit een zwak. Rusteloos was hij. Alleen in zijn gedichten kon hij wonen. De dichter Jan Jacob Slauerhoff. Zaterdag was er een busreis aan hem gewijd. Langs plaatsen waar hij in Friesland verbleef. Alleen voor Friesland heb ik nog een zwak, schreef Slauerhoff eens. Alleen in mijn gedichten. Alleen in mijn gedichten kan ik. Alleen in mijn gedichten kan ik wonen. Ik zal eerst iets vertellen over de relatie van Slauerhoff tot Friesland. En natuurlijk hoe je zijn persoon en zijn werk moest duiden. Moest je de nadruk leggen op het romantisch levensgevoel van Slauerhoff. Met het verzet tegen de gevestigde maatschappij, het verlangen naar... Beetsterzwaag is een van de plaatsen waar Slauerhoff kort woonde. De dichter was er vervanger van de huisarts. Bracht Eduard du Perron daar op een romantisch kerkhof. Als je nou, zoals Slauerhoff hier toen woonde, een vriend iets bijzonders wilt laten zien, dan ga je, dacht ik, eerder hierheen dan dat je naar... We hebben jammer genoeg geen tijd daarvoor, anders als u op eigen gelegenheid hier komt, dan moet u eens een keer kijken daarin. Daar ook een mooie, maar langs ook een heel groot. En ik mij neerbuig naar de plek waar mijn graf in het donker openbreekt. Alleen in mijn gedichten. Alleen in mijn gedichten kan ik. Alleen in mijn gedichten kan ik. Jorvert. Slauerhoff beheerste daar de hele maand september het leven. De pastorie was de plaats waar hij zijn eerste liefde vond. Een prachtige plaats als monument van de maand. Helemaal passend in het thema dat dit jaar centraal staat. Op kunstreis door Friesland. Jorvert was een succes. Daar kwamen deze maand 2000 bezoekers. Onder andere naar het concert met Slauerhoff gedichten door de gebroeders Flint. Maar zeker ook naar de rondleidingen die de huidige predikant met zijn vrouw in en rond de pastorie gaven. We staan hier voor de pastorie, waar van 1907 tot 1927 dominee Hilderis Lambers woonde. Het gezin bestond uit 9 kinderen. De pastorie werd dus heel intensief bewoond. En een van die dochters van hem, Annie, die zat in Leeuwarden op de HBS. Een klas hoger dan Annie zat een zoon van een Leeuwarder stoffeerder.
Slauerhof, Jan. Jan en Annie die raakten met elkaar bevriend daar in Leeuwarden. En hoeveel contact ze met elkaar hebben gehad in die eerste periode, dat weet ik niet precies. Maar op een zekere dag heeft Annie Jan uitgenodigd om maar eens een keer in Jorwert te komen. Toen Annie hem meenam, toen maakte hij ook kennis met haar oudere zuster Helene. En toen, ja, dat was wel een beetje triest voor Annie, maar Jan die raakte eigenlijk nog meer onder de bekoring van Helene dan hij eigenlijk voor Annie voelde. En uit die gevoelens voor haar heeft hij het gedicht geschreven dat ik hier aan de boom heb gehangen. Wat heet Voor de verre prinses. Wij komen nooit meer samen. De wereld drong zich tussen beiden. Soms staan wij beiden 's nachts aan het raam, maar andere sterren zien we in andere tijden. Uw land is zo ver van mijn land verwijderd, van licht tot verste duisternis, dat ik op vleugelen van verlangen, rustloos reizend, u zou begroeten met mijn stervenssnik. Maar als het waar is dat door grote dromen het zwaarst verlangen over wordt gebracht tot op de verste ster, dan zal ik komen. Dan zal ik komen, iedere nacht. Liefdesniets dan dagelijks verder gaan, door het dorre woestenijen, om na de nacht samen weer op te staan, uit het duistere valleien. Jan Slauerhof vond het natuurlijk helemaal niet leuk dat zij naar Engeland ging. En hij heeft in een gedicht de dag van haar afscheid hier in Jorwert, de dag van haar vertrek naar Engeland, heeft hij in een schitterend mooi gedicht heeft hij dat beschreven. De gouvernante. Morgenwind verkilt de warme nacht. Ze huivert, bloot gewoeld door losse haren, niet toegedekt. Voor het bed in witte vacht liggen een paar natte groene blaren. Onder het raam over de vensterbank hangen takken naar binnen. Door het tochten bewegen gewaden, vreemd grijs in de ochtend. Ze keert zich naar de nog donkere wand. Doorsluimerend voelt ze zich al gewekt in angstdroom van vallende trappen, blinde muren en kleren die niet zijn te vinden. Ontwaakt en weet terstond dat zij vertrekt. Het sobere leven wordt nu warm wel eer. Waarom heen gaan? Er was toch geen reden? Het leek eentonig, maar nu vreemd niet meer. Moe en traag begint ze zich te kleden, blootstaand aan de mistroostige morgen. Als het heel laat is, gaat ze naar beneden, haakt haar blouse dicht, de laatste treden en zegt schor, niet opziend, goedemorgen. U heeft buiten het gedicht voorgelezen gehad van de gouvernante. En daar staat in dat ze dus van boven naar beneden komt. En dan bij de laatste treden nog eventjes de knoopjes van haar blouseje dicht doet voordat ze verder gaat. Nou, dat is een heel... Wij vinden eigenlijk dat het dit plaatsje moet wezen. Als je namelijk op een trap, die is vrij steil als je zo meteen ziet. Dus dan kun je nog net op deze brede traptreden even je blouseje in orde maken. Nou, en dan gaan we dus nou zo meteen naar boven, de vliering en de meidenkamers in. Ja, hele happening. Moet daar de vliering op. Ja. Dit is dan het kamertje van de dienstmaagd met het gebloemde behang, zoals het ook in het gedicht van de dienstmaagd staat. Hij heeft het heel goed allemaal bekeken eigenlijk, het behang, maar ook de deuren. Er staat op een gegeven moment ook in het gedicht dat het deur dus niet gesloten kon worden. Hij kan nou nog niet gesloten worden. Ik zal het even doen. Zie, hij wil niet dicht. Het is een constructiefout geweest. Achter moerbijbomen ligt haar huis. Een hardstenen hoogbegroeide hoeve. Door de moestuin naar de lage oever daalt een pad van blinkend schelpengruis. Nou, wat het schelpenpad betreft, het welhaast legendarische schelpenpad betreft, dat heeft de dichter alleen in zijn verbeelding gezien. En ik heb het 8 jaar geleden eigenhandig hier aangelegd. Zo. Ja.
Wij stonden gebogen over de Vliet. Daaronder leken onze gezichten, ziende uit een toekomst toen een lichte rimpeling ons glimlachen liet. Ons spiegelend, zoals we niet meer konden zijn. Nooit meer. Ik vroeg haar, laat alles worden zoals vroeger. Ze gaf geen antwoord. Haar voetje stiet een steen in het water en terstond verdwenen we. Zo was het altijd. Verschijnen, verdwijnen, weerzien, afscheid zoeken in elkaars ogen en mond. Een zoen, niet bij macht de kortstondige weelde te geven, die alleen het voorgevoel van het wellicht voor het laatst te doen, een zekere ernstige wellust verleende. Ik had het leven mij anders voorgesteld. Meer als een spel van nauw betoonde krachten. Van grote passies en vermeteltrachten. De grote trek, de worsteling met geweld. De worsteling met geweld, de worsteling met geweld. Geen vrouw is Venus en geen man is held. En beiden trachten zij elkaar te pachten. En geen van beiden is ooit een dag bij machten. Te leven door Klein Euvel ongekweld, te leven door Klein Euvel ongekweld. Wel, over Leeuwarden is ondanks de hoop van enkele Friese dichters toch niet veel positiefs terug te vinden in het werk van Slauwerhoff. Althans in de brieven die bijvoorbeeld nu gepubliceerd zijn aan Helene Hilderis Lambers in Jorvert, waar we net vandaan komen. Daarin staat dat Leeuwarden voor hem geen attracties heeft en ook vroeger nooit gehad heeft. Alleen in mijn, alleen in mijn gedichten. Maar goed, dit is dan echt het Slauwerhofpand en de naam Slauwerhoff staat dus regelmatig in de Leeuwarden Krant. Want dan wordt er weer een goedkoop slaapkamermeubilair aangeboden en dan staat er de Slauwerhof bij. Alleen in mijn gedichten kan ik. Alleen in mijn gedichten kan ik. Jan Jacob Slauwerhoff. Het is een soort van hem lezen? Gedichten. Ja, gedichten vind ik mooi van Slauwerhoff. Ja. En ik vind, ja, aan de ene kant hier is Joost Smit, die gedichten voorleest. En in de tweede reportage de gebroeders Flint. Niet op een hele andere manier, maar die gedichten naar de gang in. En dat doe eigenlijk allebei uitsturen. Oké, ja, dat hier niet een keer mooi kennen. Maar dat heb je hem nog niet. Dat hebben we nog niet. In het programma Gewest Friesland, wat er takkenwieke weer is, want dan